De duinen bij Katwijk worden wel jonge duinen genoemd. Zo jong zijn ze trouwens niet. Ze zijn zo'n 500 tot 1000 jaar geleden gevormd. Opgewaaid door de wind over de oude duinen die daar al duizenden jaren lagen. Als je dat jonge duinzand weggraaft, kom je sporen tegen van de mensen die voor het jaar 1000 op dat oude duinzand woonden. In Katwijk gebeurde dat afgraven al in de 19e eeuw, in de zanderij Westerbaan. Toen werden er ook al vondsten gedaan. Voordat hier de nieuwe wijk Zanderij werd gebouwd, groeven archeologen tussen 1996 en 2008 het terrein op. Daarbij kwamen sporen tevoorschijn van een boerennederzetting uit de Romeinse tijd. De bewoners verkochten koeien en paarden aan de Romeinse soldaten die hier vlakbij aan de Rijn gelegerd waren. Het gebied is nu onherkenbaar veranderd. Alleen dit paneel herinnert nog aan het verre verleden van de zanderij.